boterlandvlak kan ik niet geven. Dat is toch... Ik denk dat we nog door zijn vering gegaan, ja. Hoe is er jij nou? Eigenlijk alleen maar op de grond. Je hebt meer vrienden laten maken dan geen plaat. Ja, die valt niet meer te maken, je zit in de grond. Maar mijn processor is blijkbaar... Andere kant, paps. Ja, maar ja, ik zie geen insert. Ik zie een Recht voor, recht voor. Ah, daarachter. Hallo. Ja. Ik heb nog één wiel. Nee, 2 wielen op de grond staan. Nou, één wiel op mijn Ik beeld. zie iets meer, ik zie al een kamer. Oh, dat is goed. Nee, dat is slecht nieuws, want dan zit hem terug in het appartement. Maar hij is hem teruggegaan. Ja. Een beetje naar links. Uw rechts. Iets rechter. Een beetje draaien. Uh. Oh. This is gonna hurt. Fuck it, I'm out. Hey, Ik heb mijn wapenmenu niet, ja? als ik vraag maar van een nummer stil zit, is dat niet... Is dat Hé, niet zeg, meer moet jij zo roepen of wat? Ja, zeg. Als je terug naar mijn kamer gegaan, hè? Hey! Hey, wat schiet jij zo omhoog, gast? Nee, zeg, doe eens normaal jongens, zeg. Nee, ik zit tegen een ander aan het doen. Ja, wat zit je nou te zeggen? Iets dat me strikt. Ja, ik heb mijn wapens niet pakken trouwens. Ja, ik ook niet. Nee, ik kan niks. Ik denk dat we het best uitgaan, hè, weet je wel.